Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rijtje gezet vanuit Curaçao. En natuurlijk met aandacht voor de omringende eilanden. We hebben ook nog een interview met de minister van Defensie, die gisteren op bezoek was op Curaçao. Ze is er wellicht nog steeds. Maar gisteren spraken we haar. En we hebben aandacht voor Felix de Roo in Nederland. Dus er is weer veel nieuws. En laten we beginnen met het belangrijkste nieuws. Tenminste, dat vinden wij belangrijk. Omdat er jarenlang altijd veel aandacht is geweest voor Joran van der Sloot, is er nu weer aandacht voor deze vermeende moordenaar van Natalie Holloway. Joran van der Sloot wordt tijdelijk uitgeleverd aan Amerika. Dat is gisteren bekendgemaakt. Zoals bekend zit Joran van der Sloot een lange straf in Peru uit, maar hij zal tijdelijk naar Amerika worden overgebracht. Dat heeft de Peruaanse regering bekendgemaakt. Ze hebben ermee ingestemd de Nederlandse staatsburger tijdelijk uit te leveren aan de Amerikaanse autoriteiten voor zijn vervolging in de Verenigde Staten wegens het vermeende plegen van misdaden van afpersing en fraude na de aangifte van de moeder van Natalie Holloway. Natalie Holloway werd in 2005, toen was ze 18, voor het laatst gezien op Aruba tijdens een schoolreisje. En lang wordt Joran van der Sloot al gezien als een mogelijke verdachte in deze zaak. Hij is daar nooit voor veroordeeld. Specialisten willen uitzondering. Het was gisteren Specialisten van het CMC willen een uitzondering. Dat hebben ze gisteren bekendgemaakt tijdens een persconferentie. Zoals bekend worden er minder operaties uitgevoerd op Curaçao. Specialisten hebben gisteren tijdens een persconferentie aangegeven dat ze onder werktijd intensieve vergaderingen hebben en daarom niet alle operaties kunnen uitvoeren. Het heeft ermee te maken dat ze willen dat de regering de wijzigingen die zij voorstaan doorvoert in de wet topinkomens. Wat betekent dat ze een hoger salaris zouden moeten kunnen verdienen dan dadelijk mogelijk wordt met deze wet. In ieder geval, de specialisten hebben gezegd dat ze voorlopig niet 24 uur per dag beschikbaar zijn voor operaties, maar vergaderen onder werktijd. Als gevolg daarvan is de wachtlijst in het ziekenhuis opgelopen tot 1900 patiënten. Dat betekent dat 1900 mensen wachten op een operatie. Dat is een hoog aantal en dat kan volgens de specialisten oplopen tot 3.500 mensen. Ze zeggen dat de regering het probleem relatief makkelijk kan oplossen als ze een uitzonderingspositie invoeren voor de specialisten. Maar of dat gebeurt is nog maar de vraag. Meer samenwerking tussen Curaçao en Aruba. Gisteren is er een Memorandum of Understanding getekend tussen Aruba en Curaçao. Dat gebeurde hier op Curaçao tijdens een bezoek van de Arubaanse minister-president Evelien Wever-Kroes. Doel van de Memorandum of Understanding is ervoor te zorgen dat er meer wordt samengewerkt op het gebied van de economie tussen beide landen. Dat moet de economische positie versterken en moet het ook makkelijker maken dat ondernemers zowel op Curaçao als Aruba zaken kunnen doen. Het is goed voor de economie dus, aldus minister Seintje. Auto volledig uitgebrand. Gisteren op de Cascoraweg is een auto, een witte Hyundai, volledig uitgebrand. De chauffeur verklaarde tegen de brandweer dat hij iets vreemds hoorde onder de motorkap. En voor hij het wist kwam daar rook uit en ontstond er een grote brand. De brandweer was relatief snel aanwezig, maar kon niks meer doen voor de auto die volledig is uitgebrand. De zaak wordt onderzocht. Huiszoeking na grote roof. Werknemers in Salinha van een bedrijf dat koelkasten van Coca-Cola opknapt, kwamen er gisterochtend achter dat inbrekers heel veel materiaal hadden gestolen. De politie nam de zaak meteen in onderzoek en wist kort daarop in de Lindbergweg, dichtbij de werkplaats van de koelkasten, te zien dat er iemand alle spullen naar zijn huis had gebracht. Dat was makkelijk voor de politie. De spullen waren weer terug en de man is opgepakt. Het gaat om een 42-jarige Curaçaoenaar.
Kenley Jansen levert een wereldprestatie. Het is iets om trots op te zijn. Kenley Jansen, de Curaçaose honkballer, heeft iets heel bijzonders gedaan in Amerika. Hij heeft zich namelijk in een bijzonder rijtje weten te voegen van de Amerikaanse Major League. De 35-jarige pitcher, afkomstig uit Curaçao, gooide woensdagavond, namelijk voor de 400ste keer, een wedstrijd in de Amerikaanse topcompetitie uit. Dat is niet velen gegeven. De internationale van het Nederlandse Koninkrijksteam is de 7e pitcher pas in de geschiedenis van de Major League Baseball die dat heeft gedaan. De uit Panama afkomstige Mariano Rivera, die houdt nog steeds het record vast. Die heeft dat 652 keer gedaan. Dat is heel veel. Maar Kenley Jansen was er niet minder blij om. Hij reageerde emotioneel en zei dat ik uit het kleine Curaçao zo ver zou komen. Dat heb ik nooit gedacht. Mooie prestatie, Kenley. Dit was het belangrijkste nieuws. We gaan even over naar de reclames en daarna meer nieuws. Es un más novo de Pizza Hut? No tu pizza mes. Esta cheesy, crispy, llenaco diferente ingrediente. Manera pepperoni, buffalo chicken, chicken bacon parmesan of carne. Y esa aquí está comisana 15 florin junto con soft drink de 16 ons. Suficiente para dos, pa e breve de Novo de Pizza Hut. Pizza Hut melts voor de 15 florin. Pizza Hut, for the love of pizza. Gisteren kwam de Nederlandse minister van Defensie, Kasia Ollongren, aan op Curaçao. Ze was eerder naar Sint Maarten geweest. Dadelijk gaat ze naar Aruba, maar hier op Curaçao sprak ze even met de pers. Het was haar eerste bezoek als minister van Defensie aan het Caribisch deel van het Koninkrijk. En ze ging in op de huidige situatie. Daarbij was vooral opvallend wat ze zei over Venezuela. Kijk naar het volgende fragment. Het is mijn eerste bezoek als minister van Defensie aan deze regio en ook aan Curaçao. Dat is natuurlijk ontzettend belangrijk, want het ministerie van Defensie is een koninkrijksdepartement. Dus de taken die wij hebben voor de landen hier, ja, die worden hier uitgevoerd. Dus ik vond het erg belangrijk om zelf op bezoek te komen. En er is natuurlijk wel nogal wat aan de hand. In Nederland zeg ik ook wel eens, onze langste grens, die is hier. Die is met Venezuela. En dat is een land met problemen, met instabiliteit, met risico's. Als je kijkt naar de wereld, de oorlog in Oekraïne, de positie van de Russische Federatie, hoe China zich ontwikkelt, dat heeft allemaal invloed, ook hier. Er is veel werk te doen. Ik denk ook, als je denkt aan Defensie, de kustwacht, de Kamar, dan gaat het over grensbewaking, dan gaat het over allerlei vormen van ondermijnende criminaliteit. Onder andere natuurlijk de drugstransporten, mensensmokkel, dat soort zaken waar aan gewerkt moet worden. Ja, en in dit deel van de wereld natuurlijk ook klimaatverandering. En wat dat allemaal met zich meebrengt, daar moeten we ons allemaal op voorbereiden. Ook hier. Ook op Curaçao. Ik begon op Sint Maarten, waar de grote oefening bezig is voor de orkanen, de hurricane exercise. Maar ook hier kan het weer en de extremiteiten van het weer kan invloed hebben en kan leiden tot noodsituaties. En dan moet Defensie er klaar voor zijn. Dus kortom, er speelt heel erg veel. Er speelt heel veel, zegt de minister, en dat is natuurlijk reden voor ons van de pers om vragen te stellen wat er precies speelt. En we wilden haar dan ook meer daarover laten vertellen. Als ik u een vraag mag stellen naar aanleiding van wat u net zei. Hè? Hebben we veel drugsonderscheppingen gezien. We zien mensen met bootjes komen die de overtocht maken. Ja. Maar de politieke ontwikkelingen die u nu noemt, u noemt de Russische Federatie, China. Hoe kunnen wij ons daarvoor hier en samen met Defensie op voorbereiden, op de gevolgen daarvan? Ja. Nou, ik denk om te beginnen door dat te onderkennen. We moeten met z'n allen niet naïef zijn. Landen als de Russische Federatie, maar tot op zekere hoogte ook China, die hebben bepaalde ambities, bepaalde doelstellingen, die gaan echt over henzelf. En die invloed, dat is een risico. Dat is een potentiële bron van destabilisatie. En ik denk dat in het Koninkrijk en hier op Curaçao we hebben helemaal geen behoefte aan destabilisatie. We hebben juist behoefte aan stabiliteit, aan vooruitgang, aan goede besluiten voor de mensen hier, voor de veiligheid van de mensen hier. En dan moeten we niet naïef zijn over de bedoelingen van dat soort landen. Dus dan moeten we denken aan meer invloed in Venezuela?
Dat is natuurlijk, dat weten we. Hè? Venezuela is een bondgenoot van Poetin, van de Russische Federatie. En we weten ook dat de Russische Federatie op die manier probeert invloed uit te oefenen in andere delen van de wereld. Het kan ook belangrijk zijn voor hen om bijvoorbeeld als er stemmingen zijn in de Verenigde Naties, om te proberen wat meer landen aan hun kant te krijgen. Ja, dat is de grote geopolitiek, maar daar zijn we allemaal onderdeel van en daar moeten we ons steeds van bewust zijn. Zoals bekend sloot in 2019 Venezuela de grenzen met Curaçao, Bonaire en Aruba. Dat leidde ertoe dat er geen vrachtverkeer meer kon komen, ook geen luchtvaartverkeer. 2022, 3 jaar later, kwam er voor het eerst geluiden vanuit Venezuela dat er weer bereidheid was om te praten. Dat leidde tot gesprekken. Al die gesprekken leidden ertoe dat Curaçao vanaf 3 april weer een open grens heeft op het gebied van zeevaart en luchtvaart met Venezuela. Dat lijkt een beslissing die Curaçao en Venezuela hebben genomen. En we vroegen minister van Defensie Kasia Ollongren wat zij van de handelswijze van Curaçao op dat gebied vindt. Hoe staat de Nederlandse overheid tegenover de pogingen van de Curaçaose overheid om de politieke banden met Venezuela eigenlijk nauwer te maken? Nou ja, kijk, er is een zekere mate van normalisering nu. Hè, nu ook de grenzen weer open gaan met Venezuela. En dat begrijp ik heel goed. Het is wel een buurland, daar moet je je gewoon toe verhouden. Dat is de geografie. Curaçao ligt hier, Venezuela ligt daar. Dus proberen daar banden mee te hebben, dat is denk ik verstandig om te doen. Het geeft ook wat meer controle, bijvoorbeeld over migratie. Dat als je weet wie er binnenkomt, dan kan ook illegale migratie tegengaan. Dus ik denk dat het verstandig is om dat te proberen, maar wel met steeds in het achterhoofd. Wat is de uiteindelijke echte bedoeling van het regime daar? Hoe lopen die banden met belangrijk denk ik met de Russische Federatie. En dus ook daar geldt, laten we er niet naïef over zijn, maar steeds het hoofd erbij houden. Is dit een standpunt van de Nederlandse overheid wat dit aangaat? Voor wat betreft hoe Curaçao die toenadering zoekt? Nou kijk, ik kijk er vooral als minister van Defensie naar. Mijn collega van Buitenlandse Zaken, ook een Koninkrijksdepartement, is natuurlijk verantwoordelijk voor de buitenlandse betrekkingen. Maar vanuit Defensie bezien kijk ik vooral naar veiligheidsrisico's. Nou, die hebben we onderkend, denk ik, met elkaar voor wat betreft Venezuela. En dat moet leiden tot op een verstandige manier de betrekkingen onderhouden met Venezuela. Maar als ik dan daarop in mag gaan, Curaçao heeft eigen stappen gemaakt, zo lijkt het voor ons, richting die toenadering van Venezuela zonder te overleggen met Den Haag. Nou, volgens mij, de afspraak is dat als het gaat over Defensie en Buitenlandse Zaken, dat zijn koninkrijksaangelegenheden. Dat moeten we dus altijd samen doen. Dat doet mijn collega van Buitenlandse Zaken en dat doe ik ook namens Defensie. Maar gebeurt dat ook? Nou, dat moet. Dus als er meer overleg moet zijn, moet er meer overleg zijn. Maar zo werkt het en zo zijn de afspraken. Dan gaan we over naar Felix de Rooij, de 70-jarige Curaçaose filmmaker, regisseur, acteur, kunstenaar. Staat flink in de belangstelling in Nederland. Onder meer het Stedelijk Museum in Amsterdam heeft aandacht voor zijn werk en ook Filmmuseum AI. Voor Caribisch Netwerk ging Sam Jones de straat op om te vragen of men in Nederland weet wie Felix de Rooij is. Het lijkt op iemand die ik ooit heb gezien, maar niet dat ik hem ken. Nee. Eigenlijk niet, nee. Ik zou hem niet kennen. Nee, ik ken hem niet. Nooit gezien? Nee, ook niet. Nee. Zal ik hem even googlen? Nee, ik ken hem niet. Hij komt me wel bekend voor inderdaad, zijn gezicht. Alleen ik weet niet hoe hij heet. Niemand op de markt in Amsterdam die we spreken kent Felix de Rooij. Heel anders is dat in Filmmuseum AI, waar Felix enthousiast wordt ontvangen. Deze hele maand is zelfs een programma gewijd aan de Curaçao's-Nederlandse filmer, regisseur, kunstenaar en acteur. Die toch ook enkele heeft geïnspireerd. Ruben Lacruz bijvoorbeeld, beeldend kunstenaar. Is dat perplex? Samira Rafaela, filmregisseur. Felix is voor mij altijd een enorme inspiratiebron geweest. En Vernon Chatlin, muzikant en componist. Je laat je niet inspireren, je wordt gewoon geïnspireerd. Voor wie meer wil weten over Felix de Rooij of wie deze video verder wil zien, ga naar de website van caribischnetwerk.ntr.nl.
En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Access Journaal. We hebben weer u een inzicht gegeven over de belangrijkste ontwikkelingen op Curaçao. Dat doen we morgen weer en ik hoop dat u er dan weer bij bent. Ik wens u een hele fijne dag verder vandaag. Tot morgen, tot ziens. Dag.